Astronaut André Kuipers wie op bezoek bij Bas F. op het Jereveen. Maar een helikopter kwam bij het chemiebedrijf. Dit in het raam van het weekend van de wetenschap. Goed 350 bedrijven in het hele land hebben hierom dit weekend iepen dag. Doel is om Ben en de jongeren enthousiast te maken voor de techniek. Ja, wetenschap is eigenlijk de basis van alles. Alles wat je om je heen ziet, of het nou een gebouw is of een microfoon, daar heeft iemand over nagedacht, die heeft het verzonnen. En dan moet het gemaakt worden, dan heb je de techniek nodig. Ja, eigenlijk draait alles daarom. Je hebt het nodig voor energie, je hebt het nodig voor communicatie, transport, maar ook voor voedseltechnologie of sporttechnologie. Nou, al die wetenschap, die kan je nu, in dit weekend, daarna gaan kijken. Op plekken waar je normaal niet mag komen. Bij Bas F. kon Ben in de kunde komen met chemie, virtual reality en ze kon proefjes doen. Wat ben je aan het doen? Ik ben een proefje aan het doen voor zonnebrand en crème en handcrème en wat UV-licht, zodat je beter beschermt. En dat is zonnebrandcrème wel beter in. En heb je zelf ook wel interesse om misschien later in de wetenschap of bij deze techniek te werken? Ja, misschien. Oh ja? Ja, misschien wel. Lijkt het jou later leuk om bijvoorbeeld in dit bedrijf te werken? Jawel. Allemaal proefjes en dan kan je kijken wat dan bijvoorbeeld... we hebben ze net ook een lavalamp gemaakt en dat is super leuk om te maken.